Het wordt boven de 30 graden. En wij geven vanmiddag inderdaad weer roem met bouillon. En we hebben extra drinken nog bij de koffie. Beloof vooral tussen 12 en 4 uur binnen. Maar het net warmer worden. Zo min mogelijk kleding aan. Als ik op een kamer ben, dan doe ik de korte broek aan en een hemdje. Meer net. Je moet wel, hè? Je krijgt geen vrij van de baas. Nou, dat weet ik niet. Nee, het net wel. Maar heb je dan geen probleem maar dat het zo warm is? Nou, zie je haast de kaart op. Ook de toeristen hebben het warm in Friesland. So it's too hot. Not too hot? A little bit, but today we have a lot of wind, so we go on the boat and have a nice day. Voor watersportondernemers is dit het ideale waar. We hebben het goed druk, zeker. Ja, daar doen we het hele jaar het werk voor. Hè? Dus dat vind ik prachtig dat het lekker waar wordt. Daar ben we heel blij mee. Iedereen is vrolijk, hè? Dus dat maak ik gewoon na een paar weken meer waar, maar dat is logisch. Ja. Het wie ook griezelijke drok bij de zwembaden. Gewoon bewoners van Bistertuin Aquasoe krijgen verkwolend eten. Nou, we hebben allebei de ijsberen net een blok ingevroren sprot gegeven. Dus dat is meteen 12 kilo aan vis. Nou, dat is nog helemaal bevroren, is net uit de vries gehaald. Zodat ze lekker af kunnen koelen met de warme weer.